Lucas en Gea in Steenwijk, hoe belangrijk is TV Oranje voor jullie? Ja, echt heel belangrijk. Want vanaf het eerste begin hebben wij onze clipjes ingezonden. En ja, dan krijg je overal reactie. En dan merk je hoeveel mensen naar TV Oranje kijken. Het zijn mensen die hebben de hele dag de televisie aanstaan. Je krijgt ook reacties op de clips en de uitzendingen. Ja, we hebben ook een clip opgenomen, dat is een beetje een slapstick. En dan, ja, je hoort aan mensen, ik heb TV Oranje gekeken en we lachen dubbel van het lachen. Ja, daar wordt een heleboel naar gekeken, dat merk je aan alle kanten. En wat er zo mooi is aan TV Oranje, dat ook de minder bekende artiesten ook een kans krijgen voor de tv. Nou staan we de vooravond van jullie theatertour. Ja, we zijn druk bezig met de voorbereidingen. We gaan in januari starten en dan gaan we 4 maanden lang met een begeleidingband gaan we toeren door de theaters. In het noorden, Friesland en dan tot en met Overijssel, zeg maar. Goor is voor ons verste weg. En dan willen we gewoon kijken, als het allemaal goed gaat, dan gaan we volgend jaar erop. Dan kijken we wel eens dat we kunnen uitbreiden. Maar. Nou, de hoofdlijn van een theatertour wordt toch een beetje humor. Ja, ja het gaat ook heten met een lach door het leven, net als de laatste single. En ja, dat allemaal gebaseerd op een berg humor en gezelligheid. En dan in oktober het nieuwe album. Ja, komt een nieuw album. En over 2 weken komt onze nieuwe single. Dus hopen dat het ook weer goed gaat. En de videoclip zal er ook zonder twijfel weer te zien zijn. Ja, ook weer bij TV Oranje.